welkom. Boogschutter mensen, het is de tweede week van september. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment of energy. Oké, boogschutter, we gaan even kijken. Boogschutter, die is getrouwd met een stiermaker of stenbokman. Je komt achter dat deze man heeft een andere vrouw. En voor een hele lange tijd, deze man zag een andere vrouw en had ook een kind met deze persoon. Oké. Nou, we gaan even kijken. Oudere boodschappenvrouw, 50 jaar ouder, of boodschappenvrouw, ja, oude boodschappenvrouw. Soms soort of nieuws komt van de huisarts. En ik zie soms soort of onderzoek moet je gaan doen. Je maakt je zorgen hierover, maar geen zorgen. Dus ik zie dat je krijgt en je wordt opgebeld door de huisarts. Of sommige van jullie voelen je niet lekker. Je moet naar de huisarts. Ik zie je bij de dokter soms soort van communicatie. Dan dinsdag, ik zie dat sommige van jullie overkomen als stiermaker of stenbokman. Sommige van jullie worden succesvol en je krijgt een nieuwe start. Want het is een situatie waar misschien some sort of a probleem met je man, dat is een stiermaker of stenbokman, maar je wordt succesvol hierover en some sort of a new start komt. Either voor deze man of either voor jullie. Dus als je bent getrouwd of is je zus of je broer, oké? Dan we komen achter some new contract come op voor een young person. En dit is zeer positief, maar het is als if is je kind en some sort of a positive new start. Misschien je kind krijgt een nieuwe baan. Jullie boodschappenvrouw is op zoek naar een nieuwe baan. Je krijgt some sort of nieuws. Dus dit is zeer positief. Dus het is een situatie wat sommige van jullie boodschappenvrouw kunnen komen. Some sort of a break krijgen over je partner. Dat daar is some sort of a gezondheidsklachten. Sommige van jullie boodschappen mensen krijgen some sort of a news. Ja, dat je man heeft een outside kind. Jullie vrouw, ja, kom achter dat is een kreefvrouw dat deze man hebben voor een heel lange tijd gezien. En die heeft samen gekweker een kind. Ja, en ik weet dat jullie gaan zeggen gekweker. Ja, ze hebben samen een kind in de wereld gebracht. Dus ja, en het is een kreef. Dan we zien je overkomen een situatie dat we some sort of a probleem service, if it's service, en je overkomt deze problemen. En ik zie dat heel veel geld komt terug naar je toe. Ik weet niet wat was de issue kunnen uitbetalen dat sommige van jullie was op wachten. Het wordt uitbetaald. Dan zien wij de energie voor deze Scorpionetje. Een groep of vrienden en kennissen. Sommige van jullie krijgen om te horen dat probleem voor het Scorpionetje. Soms wat data en informatie is boven water gekomen over wat de Scorpionetje heeft gedaan. En een groot ontplofte moment is hier. Nou, is niet alleen voor een Scorpionetje, het is also voor een tweeling. Dus een Scorpionetje en een tweeling kunnen vrienden van jullie dat hebben iets gedaan en soms soort van informatie is nou boven uitgekomen dat een Scorpion samen met de tweeling heeft soms soort van problemen gecreëerd en een grote ontplofte moment is hier. Soms soort of communicatie komt in over succes voor jullie vanwege dat jullie hebben stevig in je schoenen gestaan en hier komt some sort of positive informatie. En het is informatie waar sommige van jullie had some sort of a probleem met een Leo en je stond stevig in je schoenen en je komt uit goede. Een Leo en die tweeling is in some sort of a grote problemen. En dit is een situatie waar je krijgt om te horen over vrienden in de weekend. Over een Scorpionetje, een tweeling en een Leo. Deze mensen zijn echt in grote problemen.
En de tweeling heeft gecreëerd some soort of oneerlijke situatie en hebben data en informatie gekregen om de volste benodigdheid. En die hebben deze tweeling gepakt als een groot touwmoment. Mars is in Leo. En Mars is in Leo is dat een Leo wordt onslaker. Dus is zoals jullie boodschappen had some soort van problemen met een Leo wordt ontslaken. Dus jullie boodschappen mensen krijgen te horen van vrienden iets. En is zoals jullie getrouwde boodschappen vrouw gaat even stevig in je schoenen staan. Dat stembok vrouw krijgt heel veel geld terug, omdat je recognized een eerlijke situatie wat is gebeurd. En nieuwe liefde, een stembokman heeft soms soort van nieuwe liefde ontmoeten. And all of a sudden, an end is here voor u en deze person. Nou, deze liefde is iemand wat op deze, dat werk, de nieuwe liefde is een jonge dame dat werkt voor de stembokman. Ja, altijd, het is zo. Dus, ik weet het niet. Ik ga niet zeggen, step out of je huwelijk. Je kan gescheiden van bed aan tafel. Maar ja, die man is, hij gaat door zijn midlife crisis, oké? Dus je bent zo blij om daarachter te komen dat deze stembokman of stiermaker of stembokman, zijn nieuwe liefde is een jonge persoon op de workfloor. En ik zie dat ik gaat het aan jou vertellen, oké? Sommige van jullie komen achter dat je zit om na te denken waarom een stembokman een kind genomen. En het is, je recognize dat die stembokman is echt, denk over zichzelf en zijn familie. Nou, hij heeft een kind dat was van iemand die was niet getrouwd. Zijn zus kon geen kind krijgen. En in plaats van hij zegt, weet je tegen de moeder, ja je bent jong, bla bla bla. Hij heeft gewoon de kind genomen. En de reden is gewoon dat de zus hem financieel steunen. Dat is de enige reden. Dus het is een situatie waar het is niet dat het kind was niet goed behandeld of wat. Nee, of niet dat de moeder zou voor de kind kunnen zorgen. Dat was geen probleem. Hij heeft gewoon gerealiseerd dat die zus en de moeder is degene dat maakt de beslissing. Deze stembokmoeder maakt de beslissing dat de kind gaat naar de zus, omdat de zus kon geen kinderen krijgen en de zus was op zoek naar een kind te adopteren. Dus het is een situatie waar, ja, deze man kiest voor, en ik ken een situatie waar kiest voor geld over zijn eigen kind. Dus het is een situatie waar heel veel van jullie stembokvrouw gaan even nadenken. Waarom heeft deze man de kind weggehaald? Het is gewoon omdat zijn zus en zijn man was financieel goed in balance. En die kunnen hem steunen financially. En het is gewoon een situatie dat deze man is zo egoïstisch en voor zichzelf. Dat ze heeft gewoon de kind van de moeder. En het is dat hij weet dat hij heeft de macht om alles om te doen. En dat is de reden waarom heeft hij het gedaan. Omdat eigenlijk het was dat hij moet tegen de moeder van de kindsmoeder of de ouders van de kindsmoeder zeggen, hey, mijn zus kan geen kinderen, maar ja, die zal gewoon nee zeggen. Maar in de manier dat het is gegaan, het is dat die hebben niks tegen die moeder van de kind en is gewoon op één dag plotseling, oh nee, die blijft bij mijn zus. Mijn zus kan, mijn zus wil dat ze daar blijven. Zo doe je dingen niet, hè, weet je. En dan het is een situatie, een kwestie van, je gaat even
later een advocaat bellen en een ras, een kind, want het was een kind, om some sort of adoptiepapier te gaan tekenen. Dat is een kind, het is niet goed. Het is wettelijk niet, van de kind was niet 21 en de ouders van de kind had het niet getekend, dus het is wettelijk niet goed. Dus het is een situatie waar jullie boodschatten zitten nou om te nadenken en recognize dat ja, het was eigenlijk niet wettelijk goed gedaan, vanwege doordat diegene was niet 21, oké? En de ouders was niet daar om het te tekenen. Dus weet je, deze man is zoiets als, ja, het was mijn kind, ja. Maar ook als de kindmoeder is jong, die was niet 21. Die was echt niet 21. Dus het is die advocaat dat heb ik gedaan of zo. Die moet ik realiseren, ja, weet je wat het is? Er is, ja, no zin bij. De kind, zij was niet 21. Dus het is wettelijk niet opgenomen. En niet vergeten, je kan niet een kind weggehaald van zijn moeder, dat de moeder kan niet meer zien. En dan ga je laten een advocaat bellen de moeder. Het was geen eerlijke situatie dat is gebeurd. Het is een oneerlijke situatie. De moeder van de jongmoeder, de ouders van de jongmoeder, zou moeten daar zijn om aan aantekenen. En wettelijk is het niet goed. Dus weet je, deze man is zoiets als, ja, maar de kind was adopteerd. Nee, de moeder was niet 21. Ja, jullie zetten druk op de jonge vrouw. De jonge vrouw probeert te werken, haar leven op te pakken. En jullie moeten gewoon door de week even kijken bij de kind, weekend. Want ze moet terug naar school, ze moet gaan werken. En wat jullie doen is niet goed. Dus het is een kwestie van recognize that there was a fault that was gedaan. And recognize that there was geen legal adoptie. Die adoptie was eigenlijk illegal, want de kind was niet 21. Oké, legal leeftijd is 21. Dus jullie boodschappen zitten wel. En nou jullie boodschappen gaat nou echt achter en echt recognize dat ja, wat is gebeurd was niet goed. En die vrouw heeft haar hele leven moeten de zaken accepteren. Maar die man moet eigenlijk aan zichzelf even recognize dat ja, hij deed het out of, ja, ik weet dat mijn zus wil mijn financial steunen. Het was niet echt iets anders dan dat. En ja, het was meer van geluk voor je zus, maar niet geluk voor de moeder. En weet je, het is een situatie waar, oh, ik heb dit gedaan, dus ik geef het aan mijn zus en dan alle mijn problemen is daar weg. Maar nee, omdat het gebeurt zo lang. Maar nu komt terug dat mensen zitten nou documentatie om te kijken en recognize dat ja, het was niet goed, want degene was niet op de leeftijd om dat wettelijk te zetten. Dus het is een goed week voor jullie. Geniet hiervan. Jouw liefde komt binnen voor heel veel van jullie. And a positive alignment of energy. Jullie overkomen some sort of a problemen dat een Scorpion brengt in je leven. Namaste. Tot de volgende keer.